We kijken vandaag naar mensen die meteen spijt kregen. En deze gast had op zijn Instagram gepost van moet ik weer dit kapsel nemen? Iedereen stemde ja en toen gebeurde er dit. Ja, hij begon te knippen en het ging niet zo recht als dat hij had gehoopt. Alleen toen kon hij eigenlijk niet meer stoppen met knippen en is hij denk ik gewoon doorgegaan. Ja, oh, dit ziet er dadelijk zo ontzettend lelijk uit. Ik ben echt ontzettend benieuwd. Oké, daar gaat hij weer. Even lekker een zijkantje eraf nog. Hoppakee. Hij doet dit ook gewoon met een normale schaar, zeg maar. Volgens mij is dit geen kapperschaar, gadverdamme. Ja, dat is niet helemaal goed gelukt. Oh, nee. Ja, het lijkt er een beetje op. Maar je kan wel zien dat het verpest is. Deze gast is net naar de kapper geweest. Hij heeft het dus niet zelf geknipt. En kijk eens even, in zijn nek zijn ze gewoon een heel stuk vergeten. Oh, nee, hoe kunnen ze dat ook doen? Kijk dan, joh. Oh nee, hij gaat meteen terug naar de kapper. Hij gaat hem even op de vinger stikken. Pro tip, je proteïne shake kan wachten totdat je thuis bent. Zo, ja, ik zie het. Hij probeerde denk ik iets te shaken en zijn hele auto zit onder. En hij zelf ook. Dat kon ook niet goed aflopen. Dit ziet er nu al uit of dat het fout gaat. Ja, oh, ze valt echt vol in het water. Waar hangt die de hangmat ook aan vast dan dat hij meteen in het water valt? Dat zal niet heel erg stevig vastgezeten hebben dan. Ik denk dat je de volgende keer twee dikke bomen uit moet kiezen. Oké, hier zijn twee mensen en oh. Hij wil haar ten huwelijk vragen. Let's go. Oké, nice. En oh nee, wat? Deze Disney-medewerker pakt de ring af. En ze mogen niet op dat ding staan. Nee joh. Dit meen je niet. Laat hem gewoon zijn gang gaan. Oh nee. Deze medewerker moet echt direct ontslagen worden. Kijk dan wat hij doet. Prachtig moment toch? Mooi met het kasteel erachter. Oh, oh. Hij pakt ook gewoon die ring af. En, oh nee, dit is... Dit verpest gewoon echt het hele moment. Oh mijn god. Dit kan toch niet? Oké. Okay. Oh, yo. Nee. Er is hier iemand vol het asfalt ingereden met zijn auto. Oh nee, dit meen je niet. Nu moeten ze dit ook helemaal opnieuw doen. En die auto moeten ze eruit krijgen. Waardoor de weg waarschijnlijk nog meer naar de knoppen gaat. Oh, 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 oh. Er staan ook overal pionnetjes. Hoe kan je dit ook niet gezien hebben? Het stomme aan contactloze kaarten. Oké, dus hij gaat nu contactloos betalen. Ja. En... Oké. Oh, jee. Ja, nice. Houd nooit je pinpas in je bordzakje, want dan gebeurt er dus dit. Hier, bliep, hoppakee. En nu heeft die andere gast betaald. En die is er niet zo blij mee. Oké, hier zit iemand in een bad of zo. Oh, de water kan niet meer uit. Oh, nee. Oh, wat? Oh, nee. Dit bad gaat dadelijk echt zwaar overlopen. Oh, oh, oh. Oh, nee. Ze woont ook in een appartement. Dus dit gaat echt overal heen. Oh, nee. Ze kan of de douche aanzetten of het bad. Het is één van de twee. Dat hele appartementencomplex gaat onder water staan. Dit moet snel gefixt worden. Oké, we hebben hier een laptop. En wat? Nee, joh. Hij gaat koffie over zijn laptop gooien. Waarom zou je dat doen? Waar is dit goed voor? Oké, het valt er nog net niet uit. Oh, jawel. Oh, nee, het valt in dat ding. Oké. En dit moet een of andere vette kettingreactie zijn of zo. Oké. En dat kopje gaat alsnog vallen natuurlijk, of niet? Oh, nu gaat er een... Oh, jeetje. Dat ging helemaal fout. Ik denk in ieder geval niet dat dat de bedoeling was. Elke seconde wordt de video erger en erger. Oké, hij zit er op de kattenbak. Oh, nee. En de kattenbak valt om. Oh, nee. En wat gaat er nog erger worden nu dan? Oké, hij gaat er weer in zitten. Hij gaat nog even graven. Oh ja, het gaat alleen nog maar viezer worden nu. Ja, nee, je kan niet door de bak heen graven, kat. Oh ja, hij gaat nog een keer vallen. Hoppakee, nog meer zand. En dan gaat hij op de grond. Nee joh, deze kat zou ik meteen het huis uitsturen. En de kattenbak omgooien en op de grond kakken. Dat kan toch niet? Oké, deze gast gaat de boksbal voor jou. Oh nee, oh, dat gaat zoveel pijn doen. Au, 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 au. En hij heeft één... Hij heeft ook nog eens de laagste score die je maar kon halen. Oké, wat hebben we hier? Mensen die op... Oh, ze staan aan de verkeerde kant van de roltrap. Ja, dan kom je niet vooruit, hè? Nee, dit gaat niet werken. Hoe graag je het ook wil, weet je? Of je moet echt gaan rennen of zo, maar dit gaat hem niet worden. Hier hebben we iets van een racebaan of zo. En, hojo. Oh nee, die camera staat daar. Ja, niet helemaal goed. Oh, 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 oh. Wat zonde. Ja, daar gaat je camera. Ja, in principe had hij hem naast de weg neergezet. Maar je weet maar nooit wat er gebeurt.
gebeurt met zo'n racewedstrijd. Dit kan ook gebeuren. Dit zag hij niet aankomen, denk ik. Oké, hier ligt een vrouw lekker in een band. Oh, ja, dat gaat fout. Au. Oh, die gaat ook echt vol op de plaat. Ouch. Dat zag er best pijnlijk uit. Oké, wat hebben we hier? Een boor met... Nee, haar eraan. Wat? Oh, dat is ook gewoon per ongeluk gebeurd of zo. Oké, ik wil dan zeggen, als hij nu die boor aanzet, dan is hij echt helemaal gek geworden. Dat had heel fout kunnen aflopen. Wanneer je in Dubai bent, oké, ze zijn hier lekker aan het dansen en dit gaat zo fout. Dit gaat zo fout. Ze gaat op de plaat in 3, 2, oh, nee, ze gaat niet op de plaat. Oh, nu wel. Let's go. Oh, en dan gaat de cocktail. Oh, nee. Ik vind het wel knap van dat ze pas daar viel. Want ze had al best wat kansen laten liggen. Oh, mijn god. Oké, wat gebeurt er? Oh, oh. Oh. Ja. Dat is het slechte dag. Oh, jeetje, joh. Alles ligt onder hier. Is dit melk of zo? Ja, dit is gewoon melk. Alles ligt onder de melk. Deze hele straat ligt vol. Zo, je zou dit maar moeten opruimen. Dan heb je nog een slechtere dag. Oké, we hebben hier een pannenkoekenbakker. En, oh, oké. Die pannenkoek, of ik bedoel pizza, is het waarschijnlijk... is nu lekker aan het draaien op de ventilator. Maar kijk dan ook hoe ontzettend droog het eruit ziet. Hoppakee. Iedereen gaat ook helemaal stuk in dat restaurant. En terecht. Dit was inderdaad heel grappig. Oké, we hebben hier een... Oh, hij heeft net betaald voor de hoge drugspuit. En dat gaat echt... Finaal fout. Dat ding gaat echt alle kanten op. Oh nee. Je ziet deze voorbijganger hier dadelijk ook nog even wegspringen. Hier kijk. Hoppakee. Nee, niet ik. Hij heeft niet eens alleen zichzelf ermee. Dat moet best een pijnlijk momentje zijn geweest. We hebben hier een automobilist. En die gaat hier de auto uit. Oké. Oh, wat? En oh nee. Ja, dan had je de handrem er maar op moeten zetten. Oh, hij rijdt vol door de poort heen. Oh. Ja, dat wordt betalen. Ja, dit wordt een heel erg duur grapje. Die poort die staat hartstikke scheef. Daar gaat de eigenaar niet zo blij mee zijn, denk ik. Bro came out of nowhere. Zij gaat lekker een burgertje eten. En er komt dadelijk iemand aanlopen. Oh, en die zegt loser. Nee joh. Dit lijkt mij een pittige tante, jongeman. Ik zou er niet zomaar loser noemen. Daar ga je spijt van krijgen. We hebben hier een pijl en boog. Oké. En dan wordt geschoten op... Oh nee. Hij wilde op die roos mikken, maar... Oh nee, de pijl gaat vol door het glas heen. Kijk dan ook met hoeveel zelfvertrouwen deze gast hier staat. Hoppakee. Hoe lijkt je dit ook een goed idee? Dit was dus echt het slechtste idee ooit. Er wordt hier een champie gepopt. En hoppakee. Nou, die is lekker gepopt. Alles zit onder. En die lach aan het einde maakt het hele filmpje af. Ik hou echt van die gierende lach, joh. Daar kan ik zo ontzettend stuk om gaan. Oké, hier zit iemand lekker te gapen. Oh, en hier wordt een nummertje afgespeeld. En ze schrikt zich toch een partij kapot. Ze had ook echt helemaal niks door. Klik hier voor nog meer mensen die gelijk spijt kregen. Vergeet zeker niet even te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En kom op, klik nog even snel op deze video, want deze video gaat weg. Binnen 3, 2, 1. Maar wacht, joh.